Prachtige wolkenpartijen, Joert, en buienwolken en dan kun je er mooie plaatsjes van maken. Ja, dat is prachtig om te zien, maar ik lastig van het verkeer van de morgen en de oude nacht toch buien met hagel, met tongen, met weer te sneeuw, opplakken met het samen glad en wit en dan moet je dan rekening mee houden. Wel, de komende dagen zit dat er net in. Joen en vannacht. Joen is het eerst nog lange tijd droeg, letter joen en vannacht vanuit het westen mooi het ruimwetter. En dan ruimt het stevig. De temperaturen 2 of 3 graden, op de eiland zijn 4 graden. En dan de wind, hut uit het westen mooi, die helpt het nog weer aan. Krachtig rond het, maar ik zeg ze, krijgt zo'n zon voor het kust- en watergebied. Morgen wordt het een roege dag hier. Bewolking, ruim, lichte ruim is even een droege periode. Wel een hege temperatuur, 9 graden. En de wind uit westelijke richting mooi in het kust- en watergebied krijgt zon ontacht, het onstwarmig. En meer de provincie, dat is wel een vrij krachtige wind, betekent krachtig. Hou rekening met de kans op windstichten. Morgen nacht is het net oors en s'nacht is het dik net oors. Want s'nacht heb ik weer een stormige windstichting, krijgt zon rond 8 uit westelijke richting, west-noordwest. Een aantal buien, dus even een beetje zinnen. Nou, dat is het dan zowat. De temperatuur op s'nacht, ik denk dat we uitkomen om er bij de 8 graden heen. En dan op naar het fruitjoch. Man, je nog wel wat zinnen, een paar buien, een temperatuur om er bij de 6 graden heen. Op deze zijn 6 graden, op Waasje zo'n graden. En op deze Waasje is de zinnen er haast net bij, hebben uit een trogrein. En daarmee komt nog heel tijd net die waarsomslag in zicht die dus oor waar brengen moet. We moeten hem aan, maar weer even in het Waasje.